Stef, het is nog niet zo lang geleden dat wij elkaar hebben gesproken. Wat is er sindsdien allemaal nog gebeurd? Ja goed, we zijn volop aan het optreden. Ik bedoel, de zomer is in volle gang en de feesttenten, braderie, partijtjes en feestjes. Ja, alles is weer volop bezig. En ja, genieten eigenlijk van alle leuke dingen die we mogen doen. We hebben nog wel weer een aantal nieuwe videoclips gemaakt. Heel binnenkort komt er een nieuwe DVD uit. Eigenlijk ook naar aanleiding van het laatst verschenen album Het Beste Van. Ja, daar staat een special bij op en een aantal losse clips van onder andere ook wat nieuwe nummers. Dus ja, eigenlijk allemaal weer leuke dingen en ja, genieten. Het zijn best veel dingen in een korte tijd. Ja, maar ik heb ook een kleine tijd tussen haakjes rust gehad wat betreft achter de schermen werken. Want het was vorig jaar een ongelooflijk druk jaar. En ja, wegens wat omstandigheden links en rechts heeft het allemaal ook weer wat langer geduurd voordat we toekwamen aan nieuwe dingen. En ja goed, op dit moment dan zeg ik de nieuwe single, een nieuwe album, een nieuwe website, een nieuwe DVD wat eraan zit te komen. Allemaal weer nieuwe leuke dingen. En ja, we zijn volop aan het promoten, volop aan het optreden. En wat ik al wel vast kan verklappen is dat we na de zomer weer opnieuw de studio ingaan voor wat betreft het nieuwe jaar alweer. Ja, en wat dit jaar betreft, er komen weer leuke dingen aan. Ik bedoel, straks direct na de zomervakantie een nieuwe single in ieder geval. Nou, wat ik net zei, de nieuwe DVD is onderweg. Dus we zitten absoluut niet stil. Ik vertrek heel binnenkort eerst een paar dagen naar Spanje. Dat is nog om op te treden. Dan ben ik weer een weekend terug. En dan ga ik heerlijk 12 dagen op vakantie. En ik moet heel eerlijk zeggen, ik zeg nooit snel dat ik eraan toe ben. Maar op dit moment ja, heb ik echt zoiets even lekker weer bijtanken. De batterij weer een beetje opladen. En ja, ik weet nou al wel weer, als wij terug zijn straks, dan is het weer volop aan de bak. En dan kun je er ook weer even tegen. Dus wat dat betreft heerlijk genieten van het mooie weer. En gewoon lekker van je vrije tijd vooral.